Personeel met kennis van planten en bjemmen is hield die dreger te vinden. Mij troch de personeelskrapte sluit tuincentrum Tuin in Ljouwert van 30 september aan haar dwarren. De meewerkers die het mij willen, kunnen aan de slag bij tuincentrum Tuin in de Westerreen. Het pand wat hier staat is al meer dan 50 jaar oud. Dus ja, daar moesten we toch het nodige aan doen om het weer echt aan de eisen van deze tijd voldaan te laten. Dat kost het jure in producenten. Bovendien is het zo dat het personeel technisch moeilijk is om goede vakkrachten te krijgen. Ja, ik ben direct 64, dus je wil wel eens een tandje langzamer, zeg maar. Een van de meewerkers die het mij oergeet naar de Westerreen is Jan Bootsma. Hij werkt al 28 jaar in Ljouwert en had wat minder gevoelens bij de opheffingsuitverkeer. Valt ook een stukje bij mij weg wat me dierbaar is. Ja. En vooral omdat je al zo lang werkt en ook nog wel een geschiedenis heeft voor mij, omdat het van oorsprong toch een familiebedrijf is geweest. Er komt in de aankomende maand nog wel vracht binnen, zodat de winkel eerst volsteen bloot. Een opheffingsuitverkeer had Bootsma wel eens vaker meemaken. In die kortingsperiode ook, die we toen hadden bij de tuinwereld, ja, dat liep op naar 90% en dan krijg je toch wel een hele apart koopgedrag. Ja. Dan is het pakken wat je pakken kan? Dan ja, vooral als de kortingsacties verder omhoog gaan, dan wordt het een sport. Doet er onkundige waar dat Tuin Ljouwert sluiten zou, kwam er een stormloop on reacties los. De vraag wie vooral waarom. Een projectontwikkelaar had het terrein van Veenstra opkocht en mij troch de jerdere redenen is het in kwaad tijd om de dwarren te sluiten. Maar we hebben in deze 14 jaar dat we hier zitten, hebben we hier een bloeiend, in twee opzichten natuurlijk, een bloeiend bedrijf dat zetten. Het is net zo dat we hier gaan omdat het slecht aan of zo. Nee, helemaal niet. Je maakt de keuzes maken, soms voor de toekomst. Nou, en dit is, die projectontwikkelaar had dus daar een beetje bij geholpen. En zoen je met 28 jaar ervaring in dezelfde winkel, nou ek het hele assortiment uit de holle kennen? Ja, alles is heel veel natuurlijk, maar ja, je zit er dagelijks in, dus dat gaat vanzelf. 90%? Ja.